Tine Dekkini, we zijn half december. Standaard Anderlecht stond vandaag op het programma. Hoe liep het hier voor jullie op Standaard? Ik denk goed. Ik denk als je met 0-5 wint, kunnen we niet klagen. Dus ik denk dat we gekomen zijn om de 3 punten te pakken. En ik denk dat we dat gedaan hebben. Dus ja, dat we tevreden mogen zijn. Ja, het is een heel grote score, hè? 0-5 in de geschiedenis van Standaard Anderlecht bij de vrouwen. Ik denk dat we het niet veel gaan tegenkomen. Nee, ja, ik denk dat we het zelf ook wel niet hadden verwacht. Maar ik denk, ons spel was niet altijd zuiver. Ik denk dat we daar wel even realistisch in moeten zijn. Maar ik denk dat we de kansen die we krijgen, die we afwerken. En ik denk dat we nog kansen krijgen. Dus dat het eigenlijk nog meer had kunnen zijn. Maar kom. Maar ja, kijk, 0-5. Ik denk dat we tevreden mogen zijn. Ja. Ja. Jullie kijken terug op een bijzonder jaar, 2020. Bergen & Airframes zitten op het TK in Engeland. Hoe was dat, het feestje achteraf? Ja, dat was leuk. Hè. Ik denk dat dat onze doelstelling was. En om dat dan te halen en met 0-4 te winnen tegen Zwitserland. Ik denk, met 4-0, sorry. Ik denk ja, dat was een heel leuk feestje. En ik denk dat we dat nooit meer zullen vergeten. Ja, het was een mooie revanche voor de nederlaag in Tuin ook. Hè? Ja, klopt. Ik denk dat we daar in de eerste helft was heel slecht daar. Ik denk, maar in de tweede helft was het wel beter, maar we hebben dan niet meer kunnen scoren. En ik denk, nu thuis hebben we gewoon heel efficiënt geweest. En ik denk dat we de kansen die we gekregen hebben, ook afgewerkt. En ik denk dat dat ook wel het verschil was. En we zijn gewoon in ons eigen blijven geloven en direct die druk naar voren gezet. En dan zie je wel dat we ook die andere ploegen het moeilijk kunnen maken. Dus ik denk dat we dat gewoon moeten meenemen naar de toekomst en dat we dat wel dat we dat moeten zien. Ja. En voor jezelf, 12 goals in die campagne. Je wordt wellicht topschutter in die voorronde. Hoe voelt dat aan? Ja, dat is leuk. Hè. Ik bedoel, dat is leuk om te scoren voor je land en om je ploeg te helpen. En ja, dat geeft een goed gevoel en dat geeft ook zelfvertrouwen. Dus ja, dat is leuk. Maar zonder mijn teamgenoten zou ik het ook niet kunnen hebben. Dus ik denk dat dat een verdienst is van iedereen. En dat we gewoon heel content mogen zijn met de campagne die we gespeeld hebben. Ja, en nu 2020 was een moeilijk jaar. Corona en dergelijke meer. Hoe kijk je naar de toekomst? Ja, ik hoop natuurlijk dat het allemaal snel wordt opgelost, dat we terug wat vrijer kunnen zijn. Maar natuurlijk, we zien wel, ik denk dat dat voor ons niet zoveel verschil maakt. Ik denk, wij worden elke week getest en we zijn redelijk safe, we kunnen onze sport blijven doen. Ik denk dat niet veel mensen dat kunnen zeggen, dus ik denk dat wij niet mogen klagen. En ik denk dat we gewoon moeten verder doen, dat we nu bezig zijn en dan zien we wel. Ja, en wat hoop je voor 2021? Gewoon met Anderlecht dat we kampioen spelen en dat we de beker winnen. En dat we gewoon verder evolueren, zowel met Anderlecht als met Red Flames. En dat we nog goede wedstrijden neerzetten. En dat we ons dan stilletjes aan klaarstomen voor volgend jaar en voor het TK natuurlijk. Ja, en de gouden schoen, nog niet aan gedacht? Nee, ik ben daar niet zo mee bezig. Natuurlijk, het komt wel dichter, maar we zullen wel zien. Ik ben daar niet echt mee bezig. Ja, het zal spannend zijn wellicht, hè? Ja, dat kan. Ik weet het niet. Maar daarvoor ben ik ook. En ik denk dat de rest zich ook 100% inzet. Maar ik zeg het, we zullen wel zien wat dat geeft. Oké, dankjewel. Proficiat en succes voor de toekomst. Dankjewel.